Meneer de voorzitter, meneer de minister, op een blog van een barmeisje in New York zijn er inderdaad een aantal verhalen opgedoken die toch wel de moeite waard zijn om verder te onderzoeken. Dat u een glas drinkt, meneer de minister, in New York na uw werkuren is voor mij geen punt. Dat u er een te veel drinkt eigenlijk ook niet. Maar wat mij wel interesseert is uw werkprogramma. Hebt u daar in New York nuttig werk verricht of niet? Hebt u daar werk verricht dat u hier in Brussel niet zou kunnen uitvoeren omdat het betreffende baarmeisje, meneer de minister, beweert dat mensen in uw omgeving daar ter plekke hebben rondgebazuind dat u eigenlijk niet in Brussel dingen had te doen, maar dat u dus dan maar op vakantie naar New York bent gegaan. Als dat zo blijkt te zijn, meneer de minister, dan is dat erg, omdat zulke reizen gefinancierd worden met belastinggeld. Dus wij betalen mee voor de reizen en die reizen moeten nuttig zijn. Zeker in tijden van financiële crisis, zeker in tijden wanneer veel mensen het moeilijk hebben, denk ik dat het nodig is dat de overheid haar middelen goed besteedt en dat men zich niet bezondigt aan verspelzucht. Nu, collega's, we hebben het bericht gekregen dat het betreffende baarmeisje ontslagen is. Zij is ontslagen en zij beweert dat dat gebeurd is na een telefoon vanuit Defensie. Meneer de minister, als dat bericht klopt, dan is dat uiteraard een pure schande. Als een minister zijn invloed zou laten gelden om iemand te laten ontslaan die kritiek op hem geeft, dan is dat voor mijn partij Groen totaal onaanvaardbaar. Dus ook daar graag wat verduidelijking over. Meneer Geerts. Meneer de voorzitter, collega's. U weet van mij dat ik zeker en vast zal verdedigen dat men op café gaat. Ik doe dat zelf ook graag en meermaals soms te veel. Maar wat ik nog niet gedaan heb, is de volgende dag, maar wat ik nog niet gedaan heb, meneer Guthrie, is de volgende dag een telefoon gepakt en naar die betrokken eigenaar gebeld om eigenlijk mijn beklag te doen. Heb ik nog nooit gedaan. Ik zou het beschaamd zijn als ik het ooit zou doen. Dus, meneer de minister, ik vraag u hier, bevestigt u of ontkent u dat een van uw kabinetsmedewerkers of iemand uit uw entourage de telefoon gepakt heeft en naar het café gebeld heeft met de gevolgen dat het betrokken meisje ontslagen werd? Tot daar, meneer de voorzitter, mijn zeer concrete vragen. Oké, ja. Monsieur le président, monsieur le ministre, que l'on prenne un verre, il n'y a pas de problème, nous faisons tous cela, certains plus que d'autres, avec un certain entraînement. Et je trouve que finalement, avec l'entraînement que vous avez, parce que dans les casernes en général on boit bien, eh bien vous devriez peut-être résister un peu mieux. Peu m'importe ce qui s'est passé et ce qu'on a lu dans la presse, si c'est vrai, c'est comme ça, ben c'est dommage. Mais peut-être que la prochaine fois, vous boirez moins fort ou vous boirez moins de verre. Je voudrais simplement savoir si tout ce qui a été écrit dans la presse, si la personne qui était derrière le bar à New York et qui a commis, est-ce que c'est une erreur, est-ce que c'est une faute, de communiquer sur son blog ce qu'elle avait vu, si cette personne a été victime d'un licenciement suite à une intervention de votre cabinet ou de vous-même, ça c'est très grave, c'est inadmissible et je crois qu'il faudra vraiment réfléchir à la façon dont vous travaillez. Je vous remercie. Okay, meneer de minister. Tijdens de verplaatsing vonden veel contacten plaats en ik zal er u een aantal opnoemen die zeer nuttig zijn geweest. Ten eerste de Atlantic Council in Washington. De Veiligheidsraad bij de Verenigde Naties te New York. De National Defense University te Washington. We werden nadien verwacht op de Davis Mountain Basis in Tucson, Arizona. Het Fleet Readiness Center Southwest, Coronado Island in San Diego. We bezochten vervolgens Camp Pendleton, het Korea Memorial in Washington. Vervolgens gingen we naar de Naval Postgraduate School in Monterey. Vele inspanningen, ik zal kort zijn. Eveneens kunnen de inspanningen... Ja, maar... Eveneens werden de inspanningen... U vroeg het programma, ik heb de indruk dat het programma te zwaar was. Het programma is volledig. Voorzitter, ik heb gewacht tot op dit moment en de primeur aan het parlement te geven. Voorzitter, wat het telefoonverkeer tussen mij en mijn kabinet
en de eigenaar betreft, kan ik u meedelen dat een lid van mijn delegatie ter plaatse de eigenaar van de zaak heeft geïnformeerd over de inhoud van de blog en wat de pers hierover had gepubliceerd. Ik voeg er uitdrukkelijk aan toe dat nog ik, nog het lid van mijn delegatie, dat de eigenaar heeft gebeld, gevraagd hebben of zelfs maar een insinuatie hebben gemaakt over een ontslag van de auteur van de blog die van Nederlandse nationaliteit is. Ik herhaal het, die van Nederlandse nationaliteit is. Een ontslag is altijd een kwestie tussen werkgever en werknemer waar ik niet intussen kom en waar ik niet wens intussen te komen. Voorzitter, ik rond af. Ik wil van deze gelegenheid en van dit non-event gebruik maken om een gevaarlijk fenomeen in onze maatschappij te signaleren. We leven in een tijdsgeest waarin het iedereen vrijstaat naar goeddunken en zonder enige verantwoordelijkheid op blogs te gaan posten. Dit overstijgt zelfs het moddergooien. En samen met u, voorzitter, andere collega's uit het parlement en collega's uit de regering, stel ik vast dat het bijna onmogelijk is om zich daartegen te verdedigen. Iedereen van u, collega's, voorzitter, collega's uit het parlement en collega's uit de regering, is een potentieel slachtoffer. En ik vraag u af dat we ons daar allen zouden over bezinnen. Dank u, voorzitter. Meneer de minister, ik denk dat we de toedracht over de vrouw die ontslagen werd, de ware toedracht, nooit zullen te weten komen. Alhoewel ik hier vandaag wel geleerd heb, meneer de minister, dat er effectief een contact is geweest tussen iemand uit uw omgeving en het betreffende café, wat nieuw is. Want in de communicatie de voorbije dagen hebt u dergelijk contact altijd ontkend. Ten gronde, ik denk dat het niet demagogisch is, collega's, om te informeren naar het nut van een werkbezoek van 7 dagen in New York, wanneer blijkt dat afspraken werden geannuleerd. Dus ik blijf met vragen zitten over de meerwaarde van deze missie. Meneer Geerts. Collega's, weet je wat eigenlijk de conclusie is? De minister hier verdraait eigenlijk de dingen. Hij zegt, kijk, ik ben het slachtoffer, want ik ben opgeschoten wild op die blog. Maar eigenlijk is hij het slachtoffer niet. Het betrokken meisje is het slachtoffer. Die is haar werk kwijt. On n'a pas obtenu de réponse. Un jour, monsieur Verbeligen a dit dans une commission, un de vous deux ne dit pas la vérité. Quand le saurons-nous? Je vous remercie. Mais la vérité, elle touche celui qui est blessé. Non, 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 pas du tout. Mentez, il y a toujours quelque chose. Vous en savez quelque chose, monsieur le ministre de la Défense. Voor al wat nuttig is, zal ik u meedelen dat ik aan de juridische dienst van het departement Defensie heb gevraagd om te zien op welke mate ik maatregelen kan nemen om mij en mijn integriteit te gaan beschermen.